Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, dag dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Zoals je van ons gewend bent, elke gewoon zich vanavond vestiging van de Intratuin. En vandaag zijn we te gast in Heerlen. Vandaag in onze uitzending een hoop bijzondere gasten. Ze gaan praten met de band Le Soir. Die gaat doorbreken, wereldwijd zelfs. Want ze gingen op tournee helemaal naar China. En daar komen ze eigenlijk alles over vertellen. Dan hebben we ook weer muziek. Je kent hem allemaal. Henk Wijngaard met de vlam in de pijp. Hij gaat een liedje straks voor u brengen. En deed ook nog even zijn nieuwe single. Nou, dan hebben we nog veel meer. Dierenpaleis komt langs. Frans Teunis komt langs. Maar we beginnen hier aan tafel met Lieve Dams. Hartelijk welkom. U bent onderzoeker van de Universiteit van Maastricht. En we gaan het hebben over het volgende. Dit is weer langzaamaan de tijd van de feestdagen. En dat betekent dat de criminaliteit ook weer toeneemt. Het aantal woninginbraken, het aantal overvallen, dat neemt toe. En dat rijst dus de vraag, zit dat nu in de mens of kent immers crimineel waren? En u weet er alles van, mevrouw Dams. U doet onderzoek naar de grootste criminelen, moordenaars zelfs. Dat is natuurlijk de eerste vraag. Hoe doet u dat dan eigenlijk? Nu, ik moet eerst zeggen, ik ben geen onderzoeker van de Universiteit Maastricht, maar ik geef daar college. Dat is toch wel iets heel anders. En ik onderzoek inderdaad het criminele brein. Ik doe dat niet alleen. Ik doe dat altijd met andere mensen samen, dus psychologen. Maar dat kan ook zijn dat er een labo-onderzoek gebeurt. Het kan zijn dat er een scan genomen wordt om hele fijne snedes van de hersenen te kunnen laten maken. Dus, maar het belangrijkste is, wat wij toch ook zelf doen, dat forensisch, psychiatrische onderzoek op klinische basis. Dus we hebben gesprekken met de mensen en wij beoordelen daar ook hoe dat brein in elkaar zit en waarom iemand op een bepaald moment een bepaald delict gepleegd heeft. Ja, want dat is een beetje de grote vraag. Wordt iemand geboren met in zijn hersenen iets wat hem ooit crimineel kan maken? Of word je in je leven op een gegeven moment gevormd en ontstaat dat dan misschien? Maar u heeft daar een vrij uitgesproken mening over, toch? Nu, uit diverse wetenschappelijke onderzoeken weten we dat het genetische materiaal van mensen, waaruit dus ook ons brein opgebouwd is, dat dat meespeelt in het ontstaan van een delict. Maar dat is niet de enige factor. Bijvoorbeeld ook omgevingsfactoren kunnen ook meespelen. Ook bepaalde ziektes die mensen kunnen krijgen, dus lichamelijke ziekten, kunnen ook meespelen. Dus niet alleen wanneer dat je vanuit je genetische basis een soort van predispositie, dus voorbestemdheid meegekregen hebt, dat je noodzakelijkerwijze een dader gaat worden. Het speelt mee, maar het is zeker niet de belangrijkste factor. Ja, laten we even bij dat brein blijven, want als ik het goed begrepen heb, zit er ergens in onze hersenen een plekje wat mede kan veroorzaken dat je inderdaad op een gegeven moment dingen gaat doen die wij met z'n allen niet zo prettig vinden. Nu, er zitten meerdere plekjes in onze hersenen, maar een belangrijk deel van de hersenen is bijvoorbeeld het frontale gedeelte, dus het voorste gedeelte van je hersenen. Wanneer daar iets misloopt, dan kan het bijvoorbeeld zijn dat je heel agressief gaat zijn, dat je minder inlevend gaat kunnen zijn, dat je een delict kunt plegen zonder daar nog iets bij te voelen. Of men moet niet veel tegen je zeggen, of ja, je kunt echt licht ontploffen. Ontvlambaar. Ja. Licht ontvlambaar. Maar dat zijn dus de hersenen. Maar u zegt van, dat wil niet per definitie zeggen dat iemand dus ook een slecht mens wordt. Nee, absoluut niet. U zegt van de andere kant wel. Factoren bijvoorbeeld in de buik bij de moeder. Dus als je als baby nog in de buik zit. Wat er dan allemaal met de moeder gebeurt, kan van invloed zijn op jezelf. Het zijn meerdere factoren. Bijvoorbeeld een moeder die tijdens de zwangerschap fors alcohol gebruikt. Die kan ook ervoor zorgen dat de intelligentie van haar kind minder is en dat er gedragsstoornissen optreden bij dat kind. Andere factoren die kunnen meespelen zijn bijvoorbeeld ook drugs, maar ook het testosterongehalte. Dus dat is een mannelijk hormoon, een geslachtshormoon. Dat kan ook mede een oorzaak zijn of een reden zijn waarom iemand later crimineel gedrag kan vertonen. Maar het zal nooit die factor alleen zijn die maakt dat je een crimineel wordt. Ja. En wat we heel vaak horen als er iets gebeurt en de dader wordt gepakt, dat dan de buurt zegt van, ja, maar het was zo'n normale man, hij was zo lief, hij deed nooit een vlieg kwaad. Hoe zit dat dan in elkaar? Speelt dat dan op dat moment nog een rol? Of zeg je van, er zit eigenlijk in ieder wel een crimineel? Ik denk zelf dat iedereen wel een criminele daad kan plegen. Kijk gewoon bij de verkeersagressie. Iemand kan gewoon achter het stuur zitten, maar kan een slechte dag gehad hebben. Kan misschien ook een genetische voorbestemdheid hebben. Een slechte telefoon gehad hebben. Of zich gewoon niet goed voelen. En ineens gebeurt er iets op de weg wat hem of haar niet zint. En ze kunnen heel boos reageren. Want er gaan natuurlijk ook bepaalde hormonen
een rol spelen. Hè. Bijvoorbeeld de adrenaline, cortisol in je lichaam. Als dat veel te hoog wordt, ja, dan kan het zijn dat dat ook meespeelt. Dat je als het ware een soort vlucht- of vechtreactie krijgt. En dan ga je meer kans hebben om op dat moment agressief te reageren. Ja, u bent een autoriteit op dit gebied, zeker ook in België, waar u oorspronkelijk vandaan komt. Heeft heel veel grote criminelen bij u aan de tafel gehad, om het maar zo te zeggen. Wat voor een indruk maken die mensen meestal, als u met ze praat? Nu, ik bekijk die mensen gewoon als mens in eerste instantie. Dus ik denk niet van, nu komt die dader of potentiële dader of vermeende dader bij mij op de stoel zitten. Of ik ga die bezoeken in de gevangenis of waar dan ook. Ik bekijk iedereen als mens en ik ga niet uit van ziekte. Dus ik ga mijn gesprek altijd aan vanuit het normale in de mensen. En dan kom je het abnormale ook wel tegen. Kun je een voorbeeld daarvan geven? Wel, ik kan niet over patiënten, ik kan niet over patiënten spreken, maar bijvoorbeeld iemand heeft zijn vrouw vermoord in een bepaalde context. Hè. Stel, je gaat dat gesprek met die persoon aan en dan blijkt dus tijdens het gesprek dat je merkt dat hij jou niet goed kan aankijken, dat hij communicatief onvaardig is, dat je ook merkt dat hij tijdens zijn kinder- en jeugdjaren gepest geweest is, heel veel moeite heeft met nieuwe situaties. En op een gegeven moment heb je ook het psychodiagnostisch testonderzoek en je ziet dat die persoon bijvoorbeeld lijdt aan een bepaalde vorm van een stoornis binnen het autisme-spectrum. En die was getrouwd met een dame die een bepaalde persoonlijkheidsstoornis heeft. Dus wat wij bijvoorbeeld zeggen, een borderline persoonlijkheidsproblematiek. Dat is maar één voorbeeld. En die dame geeft graag geld uit. Die heeft echt een gat in haar hand. Daagt hem telkens uit, trekt hem dan weer aan. Wat heel moeilijk is voor mensen die net binnen een bepaalde structuur willen leven. Al die factoren samen, die bepalen al die factoren dat samen. En op een gegeven moment, met Kerstmis, zegt ze gewoon doodleuk, ik ga shoppen, terwijl dat er helemaal geen geld meer op de rekening staat. En dat kan voldoende zijn voor die persoon die dan zijn plannetje in het water ziet vallen van sparen, een huisje kopen, pas een nieuwe baby. En die slaat zijn vrouw het hoofd in. In normale omstandigheden zou deze persoon nooit dader zijn. Maar net in die context kan dat zijn wanneer hij met iemand die hem dan uitdaagt omgaat in die situatie, moe van het werk thuiskomen. En dan kun je een delict plegen. Ja. U heeft in België onder andere heel veel gewerkt aan de zaak rond Els Klottemans. Misschien hier in Nederland minder bekend, maar het ging om een vrouw die de parachute saboteerde van de geliefde van haar man, als ik het goed zeg. Zij krijgt uiteindelijk 30 jaar cel. Als je met zo iemand spreekt, waarvan ook iedereen zei, een normale vrouw, was eigenlijk verder niet zo heel veel meer aan de hand. Wat zijn dan de reacties die u krijgt? Wat zijn dan de signalen? Ik mag niet over zaken spreken die ik zelf gedaan heb, maar in zijn algemeenheid kun je zeggen van... Personen kunnen dus een heel normaal leven leiden, niet opvallen als het ware en dan toch een ernstig delict plegen. Maar de indruk die mensen op mij maken, eigenlijk heb ik daar niet echt een indruk bij. Ik heb daar straks nog gezegd, voor ik naar hier kwam, dat het heel raar is als ik zie dat een dier pijn gedaan wordt, dan gaan denk ik mijn spiegelneuronen enorm werken, want daar kan ik dus echt niet tegen en dan voel ik dat precies zelf. Maar als je mij een moordzaak of een lijk voor mij legt, bij wijze van spreken, dan lijkt dat of ik die neuronen kan uitschakelen. Want ik voel daar ook niets bij. Ik voel ook eigenlijk niets als ik spreek met mensen, hoe ernstig die delicten ook zijn. Ik zou dat ook fout vinden. Dat zou betekenen dat ik voor bepaalde mensen empathie zou hebben en andere mensen wel heel je moet helemaal neutraal blijven. Ik moet neutraal blijven. Ja. U bent verbonden aan de Universiteit van Maastricht. Maastricht is wat dat betreft wel een centrum waar heel veel op dit vlak gebeurt. Heel veel onderzoek gebeurt en ook heel hoog staat aangeschreven. Ja, ik ben gastdocent op de universiteit. En Maastricht doet inderdaad heel veel onderzoek, wat ik alleen maar kan toejuichen, op dit wetenschappelijk vlak. Oké. Tot slot, u zei net zelf, ik ben redelijk omstreden in België omdat ik veel mijn mening geef en zo. En hoe bedoelt u dat? Want het is toch juist de taak van iemand die onderzoek doet om die kennis te delen met de rest van de wereld? Wel, soms wil men ook niet weten hoe het precies in elkaar zit. En omstreden in de zin van, ik ben een dame. Er zijn toch wel weinig dames in België die zich echt bezighouden met dit vakgebied. Het is ook heel arbeidsintensief. En... ik ben ook zelf van mening, er is niet één oplossing, er is ook niet één theorie. Er zijn meerdere theorieën en het mooie uit al de theorieën halen vind ik net dat ons werk zo boeiend maakt ook. Ja, helemaal waar. Mag ik u zeer hartelijk danken voor uw komst naar deze studio hier in Heerlen bij de Intratuin. Toch een kleine korte vraag. U zei net van je kunt in de hersenen van een baby al een klein beetje gaan testen en kijken bijvoorbeeld hoe het met crimineel gedrag zit. Zit daar bijvoorbeeld ook een knopje ergens wat aangeeft of je ooit weet wat je beroep gaat worden?
Nee, dat zit er niet in. En het is zo dat de eerste 3 maanden van een zwangerschap, dan worden de hersenen en ook al de andere organen ontwikkeld. En wanneer daar iets misloopt, dat kan een factor van het moeder zijn, kan een factor van het kind zelf zijn, of een andere omgevingsfactor, bijvoorbeeld een harde trap krijgen van een boze papa bijvoorbeeld. Dat kan maken dat dat kind later voorbestemd is om een dader te worden. Maar je beroep, dat weet ik niet. Ik zal u uitleggen waarom ik dat vraag. Want onze volgende gast die voor u gaat optreden, die wist al op hele jonge leeftijd wat hij wilde worden. Hij wilde namelijk trucker worden. Hij is misschien wel de bekendste trucker van het land. Schreef diverse liedjes zelfs voor collega's. En de bekendste is natuurlijk Met de vlam in de pijp. En die gaat hij hier vandaag ook voor u spelen. Graag uw applaus voor Henk Wijngaard. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan de vrouw die op me wacht. Het is niet erg om hier te rijden, zoveel nachten ver van jou. Want mijn wagen zal me brengen door de nevel en de kou. Als ik thuis ben zul je zeggen, Henk, blijf wat langer als het gaat. En je weet, ik zou graag willen, maar dat is iets wat niet bestaat. Daar komt ie. 2, 3. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Dat klinkt mooi, die meneer daar. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan de vrouw die op me wacht. Even stop ik op een rustplaats langs die eindeloze baan. Hoeveel keer ik hier gestopt ben, dat weet alleen de maan. En de weekends die ik thuis ben, zal voor ons het einde zijn. Omdat ik zo lang van huis ben, lijkt ons leven een refrein. Daar gaan we weer, hè. 1, 2, 3. Met de vlam in de pijp scheur ik door. Daar, 2 stemmen. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Klinkt mooi hoor hier. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan de vrouw die op me wacht. U mag meeklappen, dames en heren, hoor. Voor de gezelligheid. Ja, toch? Hoi, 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 hoi. En als u zin hebt, er is nog een klein plekje vrij hier. Er mag ook gedanst worden, heb ik net gehoord. Vinden we helemaal niet erg. Ja, echt waar. Je zou zo beginnen. Ik zie ze dan lachen. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Ja, met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan de vrouw die op me wacht. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. En nou jullie? Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik aan de vrouw. Schitterend, dank u wel. Ja, dat wordt Henk Wijngaard. En zometeen dan komt er nog een keer terug en speelt er zijn nieuwste single. Verblijven nog even bij de muziek. Want meestal als een jong bandje wilt gewoon doorbreken, dan proberen ze eerst Limburg te veroveren, dan Nederland en dan België en dan kijken we weer. Maar hier zitten de dames en heren van Le Soir, een band uit Maastricht, uit Heerlen, en die pakken meteen groots aan. Die gingen namelijk naar China. Gerrig applaus voor Dashwan, Ingo, Maartje, Ruben, zeg ik het goed? Ja, Ruben. En daarna is het popfotograaf Harry Heuts. Dames en heren, welkom. Net terug uit China. Even in 2 woorden. Pak de microfoon even bij. In 2 woorden iedereen wat de ervaringen van China zijn. Maartje? Helemaal te gek. Helemaal te gek? Ja, te gek. Overweldigend. Apart. En Harry, de popfotograaf? Geweldig. Geweldig. Ja, leg het even uit. Want jullie zijn een relatief beginnende band. Al aardig wat bekendheid, al aardig wat gespeeld hier in de landen. En jullie kiezen er dan voor om naar China te gaan. En volgens mij moet ik dan bij jou een klein beetje beginnen. Als jij de microfoon mag.
Dashwan, dat klinkt al een beetje Chinees. Ja, en volgens mij ligt daar ook de oorzaak, toch? Ja, ik ben geboren in Shanghai. En ik heb er eigenlijk 4,5 jaar gewoond en ben toen naar Nederland gekomen. Ja, en we hadden zoiets van... Ja, als band moet je natuurlijk je doelgroep opzoeken en je publiek natuurlijk. En, maar jullie maken toch geen Chinese muziek, toch? Nee, dat niet, maar de Chinese muziekscene is nog... ja, we hebben wat research gedaan en... het is natuurlijk ook makkelijker als je familie hebt zitten. Die kunnen je gewoon vertellen van, hey, hoe is muziek daar? En maar hoe kom je dan in China terecht? Want bedoel, je kunt wel zeggen van ik wil graag naar dat land, maar dan moet je ook nog daar geboekt worden en dan moet je nog daar een tour krijgen. Ja, klopt. Ja, we hebben op het moment dat we zeiden van ja, oké, we denken dat onze muziek daar wel aanslaat, hebben we gewoon gekeken van... op dat moment hadden we net een single opgenomen en gereleased. En die hebben we als promo rondgestuurd. En die is daar opgepikt door het boekingskantoor. En die zei van ja, ik wil graag met jullie samenwerken en laten we het doen. Oké, nou, ik kom zo bij jou terug. Ik geef de microfoon heel even door. Want dan sta je op het punt om naar China te gaan. En dan hou je een hele weblog bij. En als ik die een beetje goed gelezen heb... Oh, de microfoon wordt al doorgegeven. We gaan naar het grootste drankorgel. Wie is dat? Want volgens mij is de halve website gevuld met berichten over het was laat en zaad. Hallo. Oh, was Harry dit keer. Vertel, hoe was het? Want het is natuurlijk een totaal andere wereld. Ja, het is het is surrealistisch. Dus je ziet dat het economisch fantastisch gaat met het land, maar dat het aan de andere kant nog steeds heel erg vast wil houden aan de communistische gedachtegoed, zeg maar. Dus aan de ene kant zie je wolkenkrabbers die echt in moordend tempo omhoog gaan, vol met ledverlichting. En aan de andere kant zie je, zeg maar, 10 mensen die een klein stukje straat staan te vegen, waar wij zoiets hebben van oké, dat zouden we... Dus. Ja, en qua volk, het is gewoon ontzettend dankbaar. En ze zijn volledig op de hoogte van jou. Dus zeg maar, als je hier naar een concert gaat, dan, en je kent de band niet, dan check je even de muziek of zo. En dan denk je van, oh, dat is te gek, daar wil ik geld aan uitgeven. Dan ga ik naar het concert toe. Maar als het Chinese publiek doet dus echt de biografie lezen, gaat naar de muziek luisteren, probeert de teksten te achterhalen. En willen met je op de foto, handtekeningen, willen echt complete diepgaande gesprekken naar de hand van waar het nou over gaat. En serieus? Complimenten maken. Heel veel cadeautjes gekregen, echt. Ja, maar Maartje, dat lijkt me toch heel wel lastig. dankbaar. Dat lijkt me toch wel lastig als je in zo'n vreemd land komt. Je moet natuurlijk maar afwachten of de mensen je A kennen, B de muziek een beetje kunnen waarderen. Maar jullie staan daar voor een publiek van duizenden mensen. Ja, dat is natuurlijk een risico. Natuurlijk is er een voorselectie gemaakt door de boeker. Als hij er niks aan had gezien, dan had hij ons dan niet weggezet. Dus op basis daarvan hadden wij wel het vertrouwen van... We gaan gewoon en we doen dat gewoon. En ja, het is een risico en het is een investering die je doet. En het heeft gewoon ontzettend goed uitgepakt. En we mochten overal terugkomen, of het nou een groot festival was of een kleine popclub. Van alles hebben we meegemaakt en van alles hebben we De mooiste gezien. reactie die je gekregen hebt, wat was dat? De mooiste... Die het meeste bijgebleven is? Misschien Misschien een van de andere? Voor mij persoonlijk was het op een festival, na de show. En een band voor ons die gooide na de show wat cd's in het publiek. En Ingo kwam naar me toe van, ja, dat moeten wij ook doen. Dus ik ging zo met 5 cd'tjes, ging ik zo het publiek in. En ik gooide 1 cd en je zag gewoon al die duizenden mensen gewoon zich naar 1 punt verplaatsen. En dat hek, dat ging zo. En ja, hier zou echt de security in en de politie zou gewoon ingrijpen. En de politie stond erbij en die had echt zoiets van, wat gebeurt hier elke dag? Ja. Laat maar gaan. En dat was voor mij was dat zo'n surrealistisch eigenlijk. Dat er zoveel duizenden mensen zo op 1 klein, eigenlijk gewoon een schijfje, weet je wel. Dat schijfje willen bemachtigen of zo. Mooi toch? Ja, te gek, maar... We gaan even door naar Ruben. Ruben, ik kan me voorstellen, het is een land dat ietsje groter is dan Nederland. Je zit volgens mij 3/4 van de tijd te reizen en te wachten, toch? Ja, dat klopt. Jullie hebben de meest gekke voertuigen volgens mij gezien. Ja, nachttreinen, vliegtuigen. De nachttrein was echt de meest verschrikkelijke ervaring wat ik ooit heb meegemaakt. kwamen er aan met een backline van een paar duizend euro toch bij elkaar. Alle instrumenten bedoel je? Ja. En de coupés, we lagen allemaal in andere coupés. En we hadden echt zoiets van, we gaan niet slapen. We hebben hier instrumenten bij ons en het was heel onbetrouwbaar. Ja. En, voor je het weet ben je alle spullen kwijt. Ja, precies. Ja. Dus we hebben tot 6 uur of zo
hebben we in het restaurant gezeten met alle spullen. En met een beetje drank? Met een beetje drank, ja. Het is wel nodig, maar ik drink niet, dus... Ja. Nou heb je genoeg gelogen, dan gaan we door de volgende. We gaan even naar Harry Heus, want jullie gingen als band daarheen. En toen was het verhaal van, we nemen ook de bekendste popfotograaf van Limburg mee. Wie kan toelichten waarom jullie Harry gebeld hebben? Dan gaan we dan naar Harry. Goed. Ik wil toch wel even bevestigen, Ruben drinkt geen druppel alcohol. Okay. Nee, dus, dat was niet gelogen. Nee, waarom hebben we Harry gevraagd? Ik heb een keer de stoute schoenen aangetrokken en Harry een keer gevraagd voor een fotoshoot wat we nodig hadden. En het contact is gebleven. En er zijn een aantal fotoshoots gewoon hier in Limburg geweest, zeg maar, die we iedere keer... Voor nieuwe aangelegenheden moet je een nieuwe foto hebben. En op een bepaald moment hebben wij Harry verteld van... we gaan naar China. En toen zeiden we, daar wil ik mee. En wij hadden zoiets van, dat is te gek. Daar hebben wij ook iets aan. Want het is vooral belangrijk, ook naar de pers toe en naar buiten toe. Aan, hè? Ja, dat je goed beeldmateriaal hebt. En of dat, liever door zo'n Canon dan door mijn digitale... Harry, is het gelukt? Heb je mooi beeldmateriaal? Het was alleen met de Canon. En het ook. Heb je mooi beeldmateriaal kunnen schieten? Ja, meer dan. Dus echt heel veel beeldmateriaal van de band. Het optreden, het reizen. Vooral de dingen eromheen die zijn vaak nog interessanter dan alleen op het podium staan. Hè? Gewoon het hele gebeuren, de hele reis, het afzien, het genieten. Nachten niet slapen. Ja, we zien ondertussen wat foto's voorbij komen. Welke foto heb je de meeste herinneringen aan? Of welke is voor jouzelf het meest bevallen? Nou ja, eigenlijk elke foto. De enige foto die ik niet gemaakt heb, dat kwam door een boom. En Die kwam? Nee, dat was een grapje. Ja. Nee, eigenlijk elke foto is anekdotisch. Omdat je fotografeert al jarenlang heel veel popmuziek. Je bent op alle grote evenementen in de wereld ongeveer geweest. Ja. Wat maakte dit dan nog anders met dit clubje in China? Nou ja, goed. Wat ik het allermooiste vond eigenlijk, dat je gewoon deel bent van de band. Je gaat gewoon met de band mee. Je hebt het gevoel dat je erbij hoort. En dat was voor jou ook de eerste keer dat dat op die manier zo ging? Dat ik wat? Dat was voor jou ook de eerste keer dat je op die manier, zeg maar, embedded met een band mee op dat heb ik wel eens gedaan, maar niet weken. Niet weken bij elkaar zeg maar op de lip zitten. Want dat was ook het mooie. Ik bedoel, we hebben gewoon... Ja, ik dan dikke 2 weken ben ik mee geweest. Dus waren ze een week langer gebleven. Maar we hebben gewoon hele fijne tijd gehad. Maar wat viel jou het meest op? Kijk, de band kijkt natuurlijk met name naar het muzikale, naar de fans. Wat viel jou als fotograaf het meest op? In China bedoel je? Ja, gewoon de hele twee weken die je daar was geweest. Wat was het voor jou hetgene wat het meeste afstak tegen de rest wat je gewend bent? Je bedoelt als popfotograaf? Ja, alles. Als fotograaf. Ja, je zit in een compleet ander land met andere gewoontes. En hele fijne mensen uiteindelijk toch. Ja, ik begreep alleen dat de taxichauffeurs niet zo heel erg vriendelijk waren, toch? Nou ja, nee. Nou, dat las ik op jullie website. Maar... Ja, je verstaat ze niet, hè? Wel vriendelijk op zich, maar joh, dat zijn echt gekken op de weg. Dat kunnen wij ons niet voorstellen, hoe dat gaat. Je wil echt niet in een auto stappen in China. Ja, dat is het gevaar voor eigen leven. Ik kan me er iets bij voorstellen. Nou, hebben jullie dit meegemaakt? Was nu de volgende stap? Ik denk dan Pinkpop. Wij ook. De grote vraag is of Jan Smees het ook vindt. Ja. En de rest. Maar hebben jullie een pad uitgestippeld? Ik bedoel, naar zo'n hoogtepunt, dan moet je niet weer terug gaan. Voordat we naar China gingen, hebben we een plaat opgenomen met de producer van Muse en Oasis. Die zijn we ook een keer tegengekomen op tour toen we naar Engeland waren. Die wilden met ons een plaat opnemen. Dat is best een unicum. We zijn de eerste Nederlandse band en misschien wel de eerste vastelandband die met die producer aan de slag is gegaan. Die plaat is gemixt nu. Is nu naar Amerika om gemasterd te worden, zo heet dat. Dat is gewoon radio klaarmaken eigenlijk. En, maar wat is jullie eigen toekomstpad? Ja, daar hebben we best wel wat plannen mee, zeg maar. En dat ziet er ook allemaal goed uit. Daar mogen we nog niks over zeggen. En als dat allemaal gaat lukken, ja, dan gaan we terug naar China en de rest van de wereld. En dan gaat het los. En dan gaan wij mee. En dan gaat niet Harry nemen, dan gaan wij eens een keer mee. Nou, Harry blijft wel bij. Ik ga nog even terug naar Dashwan. Want ja, voor jou was het natuurlijk helemaal bijzonder. Je zei het zelf al, geboren in China, op 5-jarige leeftijd in Nederland gekomen. Je gaat nu voor de eerste keer terug. Hoe was dat? Heel gek, want dingen, ja, ik bedoel, infrastructuur verandert zo snel in China. En als je terugkomt, ja, na 18 jaar vooral, je herkent niks meer terug. En ik heb heel veel van familie nog ontmoet. Ja, ik opnieuw ontmoet eigenlijk. Want, die hadden ook alleen maar foto's van jou gezien natuurlijk. Ja, klopt. En die hebben al die jaren hebben ze het gewoon via foto's moeten volgen. En ja, we hadden een paar dagen vrij gepland in Shanghai.
En ik heb zo mijn familie kunnen ontmoeten en was wel te gek. Maar hoe voel je je nou? Als je dan terug bent, voel je dan toch nog die Nederlander die daar op vakantie is in China? Of komen dan opeens die Chinese roots toch weer helemaal boven? Niet zozeer de Chinese roots, denk ik. Ik vind het wel een te gek land, maar het is zo druk bevolkt daar. En ik denk niet dat ik dat aan zou kunnen om in zo'n druk land en overbevolkt land te kunnen leven. Ja. En hoe was het om jouw familie voor het eerst eigenlijk langer dan een paar minuten aan de telefoon te hebben kunnen spreken? Ja, super. Ja, ik spreek geen Chinees. Niet? Nee? Niet meer. Maar ik heb mijn neven en nichten ontmoet daar. En die spreken tegenwoordig allemaal, de jeugd spreekt allemaal Engels tegenwoordig. Dus die hebben het allemaal kunnen vertalen. Dus dat was wel te gek. En die hebben jou ook wel geïntroduceerd als de popstar from Holland. Nee. Ja, niet? Ja, het is wel... ja, je knikt. Dan kan erover meepraten. Voor Chinese mensen is het die kunnen zich niet inbeelden dat wij de halve wereld rondreizen om daar muziek te komen maken. Ja. En het is hetzelfde. Wij dachten eerst van als wij hier het beeld van Chinezen hebben, die in Europa, die komen hier en die maken van alles foto's. En in de eerste week... Ja, die Harry Heutsma, die maakt overal foto's van. Dan maakt Harry Heutsma allemaal foto's van Chinezen in China. Maar en we waren daar een week en we zagen dus gewoon geen één Chinees die foto's van wat dan ook aan het maken was. En dachten van hoe komt dat? Maar voor Europeanen is het goedkoper om naar China te vliegen dan voor Chinezen naar Europa te komen. En toen dachten we ons, dat is gewoon een fortuin om, voor die mensen om echt de halve wereld rond te gaan en dan naar Europa te gaan. En daarom begrijpen we ook wel van als ze naar Europa komen dat ze gewoon elke seconde willen vastleggen. En het is heel raar hoe mensen zo tegen leven aankijken, denk ik. Heel anders dan wij hier mensen. Ja. En tenslotte, dan ga ik toch nog even terug naar Harry Heuts, want Harry, zij mogen natuurlijk geen reclame voor zichzelf maken, voor Pinkpop en dergelijke. Maar leg jij nou eens even als buitenstaander uit, naar al die artiesten die jij gezien en gefotografeerd hebt, wat deze band nou zo goed en zo apart maakt? Nou, gewoon enorme goede muziek. Maar daar moeten jullie binnenkort maar naar luisteren als de cd uitkomt. En gewoon ook een hele fijne band gewoon om mee samen te werken, mee te reizen. En heel veel plezier gehad. Ja. Dus ik denk maar, voorop staat natuurlijk de muziek en hoe brengen ze dat op het podium. En ze spelen hier in de omgeving vaak genoeg. Dus ik zou zeggen, mensen, ga kijken en beleef het zelf. Ja, waarom? Mag ik jullie zeer hartelijk danken voor je komst. Heel veel succes verder. En laten we heel even eruit gaan met een klein fragmentje van Le Soir. De band Le Soir dus, afkomstig uit Maastricht en uit Heerlen. En we gaan nog veel van ze horen. We gaan heel even naar de reclame. Zo meteen eens even terug. Dan praten we met Saskia Thijssen van de Dierenbescherming. En natuurlijk gaat er nog een keer optreden en verspreken met hem Henk Wijngaard. Dus Ger, tot over een paar minuten. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.